Yo mensen, welkom bij weer deze vierde aflevering ondertussen van Creepypasta's in GTA 5 Online. Vandaag, dames en heren, zoals jullie weten, nieuwe Creepypasta aflevering, nieuwe Creepypasta. De vorige keer hebben we namelijk deze Jason Voorhees gemaakt in GTA en hebben we dus ook deze... En hebben we dus ook deze mooie auto voor hem gekocht. Maar nu is het natuurlijk weer tijd voor een nieuwe creepypasta. En deze creepypasta, die kennen jullie waarschijnlijk wel. Net als Jason en Slender en Jeff the Killer waarschijnlijk. En dat is namelijk Michael Myers. En dat is namelijk, hier een plaatje van in beeld. Hij is dus voorgekomen in verschillende horrorfilms. En dus ook in zeg maar Halloween movie, denk ik dat die ook voorkwam. En hij is zeg maar ook in GTA na te maken, dus wat gaan wij doen? Wij gaan dat doen. Wij zijn nu nog Jason voorlopig, maar dat gaat snel veranderen. Dus wat gaan wij doen? Wij gaan dus eerst naar de kledingwinkel en dan gaan wij zeg maar eerst de kleertjes fixen van Jason. Van Michael Myers. En dat is eigenlijk niet zo moeilijk. Dus, maar dames en heren, dan zie ik jullie zo meteen terug bij de kledingwinkel. Zo, dames en heren, we zijn aangekomen bij de kledingwinkel. En we gaan dus even naar binnen. En we gaan dus even de kleertjes scoren voor onze Michael Myers. Ja, dag mevrouw. Waarschijnlijk kent u ons nog, waarschijnlijk. Geen antwoord, oké, ça va. Oké, we zijn bij de overalls, want... Wat heeft Michael Myers aan? Hij heeft een masker op wederom en hij heeft een overall aan dit keer. En dat was zeg maar hetgene dat we nu moeten hebben. Ik vind dat we voor deze moeten gaan. Deze vind ik wel echt zo typisch Michael Myers, dus we gaan deze doen. We gaan deze doen. Oké, dames en heren, we hebben nu zo'n mooie overall gedaan. Maar nu zijn we nog kaal en hebben we de make-up op van Jeff the Killer, dus dat moeten we even gaan veranderen. Wij moeten dus naar de maskershop en daar gaan we dus een maskertje proberen te scoren dat een beetje lijkt op die van Michael Myers. Michael Myers heeft zeg maar zowat een standaard wit masker, dus ik hoop maar dat we dat in GTA kunnen namaken. Dames en heren, ik blijf het zeggen, hebben jullie tips over de skin en over de auto die we voor de creepypastas maken? Laat het weten. En ook een leuke naam voor de auto's, want we kunnen die namelijk precies een naam geven. Ik heb dat niet eerder gedaan, dus ik moet even uitzoeken hoe dat moet. Maar in ieder geval. Dus in ieder geval, boys, wij gaan dus nu naar de maskerwinkel, dus dan zien we jullie zo meteen terug. Oké, dames en heren, hier zijn we weer en we zijn dus nu bij de maskerwinkel. Nu is de bedoeling dat wij een maskertje gaan vinden voor onze Michael Myers. Ja, hier gaan we dus er geen vinden. Oké. Nee. Ja, clowns hebben we momenteel niet nodig, dames en heren. Hey, Slender. De duivel, dames en heren, wordt een speciale video. Dames en heren, ik denk legit het witste masker dat ik momenteel vind is toch wel... Ja, deze. Ik weet het, dames en heren, het lijkt niet echt 100% op hem, maar... Ja, het lijkt er wel een beetje op, het is alleen de AliExpress variant. Dus ja, in ieder geval, dames en heren, ik ga het dus even showen. Dit is voorlopig onze Michael Myers. Ja, een ander masker vond ik niet. Ik dacht wel dat ik er een zag staan, maar ik weet niet. Ik heb overal gekeken en hij staat er dus blijkbaar niet. Dat was zeg maar dit soort masker, maar dan zo compleet wit. En ja, niet te vinden. Dus ja, dit is het witste masker dat ik momenteel vond. Allee, ja, ook een babyface, maar dat is helemaal geen Michael Myers. Dit misschien nog een klein beetje. Die toont misschien een beetje mannelijk uit. Maar in ieder geval, ik denk als we met deze auto blijven rijden, dat we nog ruzie gaan krijgen met Jason Voorhees. Dus ik denk dat wij even dringend een autootje moeten gaan fixen voor onze Michael. Dus dat gaan we heel even doen. Dus we gaan ons even hier aan de kant zetten. Valasse, we gaan even uitstappen en we gaan eens even kijken naar een mooi autootje voor onze Michael Myers. Het verhaal achter hem komen jullie zo meteen te weten. Dus we gaan eerst voor de auto. En daarvoor gaan we even hier kijken. Sort by price, ik ga eens even gewoon kijken. Michael Myers, we moeten even denken. Het is een killer met weer de machette, dames en heren. En dat wapen hebben we al, dus dat is een voordeel. Maar nu, de auto. Hij heeft nooit een auto, hij is altijd te voet als je hem tegenkomt in de films. Nu,
Ja, ik ben dan weer zo lief om deze serie te maken en dan ook de creepypasta's Alex een auto te geven. Buiten Slender, die heeft een brommer, maar die kan teleporteren, dus wie weet gebruikt hem die ook wel niet. Mijn humor is weer on point, maar in ieder geval... De auto van Michael Myers. Ik had eerlijk gedacht aan zo wat... Aangezien dat Michael nog wel zo'n... Hoe moet ik dat zeggen, maar ik vind dat zo'n creepypasta, die zo, het is ook een horrorkarakter dat voorkomt in horrorfilms. Ik denk echt zo dat die zo houdt van zo die oude standaard auto's. Dat denk ik nu echt op zich. Dus ik dacht misschien aan deze hier. Ik dacht oprecht aan deze, want als we deze een beetje goed pimpen, dan vind ik wel dat die past bij Michael. Dus wat wij gaan doen is, we gaan deze gewoon kopen. En aangezien dat zijn kleur nogal, hoe moet ik dat zeggen, donker is... Ik bestel hem gewoon in het blauw. En dan gaan we hem zo meteen pimpen. Yes, let's go. Dus, dames en heren, hij is onderweg, de Chino. Dus als hij aangekomen is, dan zien we jullie zo meteen terug als hij geleverd is. Oké, dames en heren, ik zie een mooie melding linksonder in beeld. En dat wil namelijk zeggen dat mijn auto gedeliverd is. Dus Jason, wees blij, bro. Uw auto heeft geen schade, ook al is het al een roestige auto, maar wat. Ik ga hem terug naar de garage brengen. En dan ga ik mijn nieuwste auto bellen. Dames en heren, ik ga jullie ook even gelijk iets denken, want jullie hebben ook gezien welke auto ik kocht. En dan denk je waarschijnlijk van, Ruben, waarom de fuck koop jij zo'n auto's die niet eens snel zijn? Kijk, ik heb ook in het begin van deze serie gezegd, er komen ook supercars aan. Wat is nu het plan? Voilà, ze gaan die even brengen. Nu, ik ga verder met mijn uitleg. Namelijk, dames en heren, er komen nog superauto's aan. Hè. Vertrouw me maar. Want dit is eigenlijk niet het enige voertuig dat de creepypastas gaan krijgen. Want uiteindelijk ga ik ze allemaal ook een supercar geven die wat een beetje bij hun past. Allee ja, ik ken de horrorkarakters niet echt heel supergoed, omdat ik... Die films ervan niet kijk. Maar dat houdt natuurlijk ook wel in dat ze ook wel een supercar gaan krijgen hier in GTA. Dus trouwens, by the way boys, laat ook in de reacties weten of dat ik ook al eens een keer als een creepypasta, en welke dan, dat ik eens een keer op dit account dan een missie moet doen op video. Dus laat het weten of ik dat moet gaan doen. Oké, de auto is aangekomen. En dan gaan we even naar de... Dan gaan we even naar de Los Santos Customs. Die is normaal gezien hier niet ver vandaan. Wajo. Dit is echt zo'n standaard auto, hè. Ik denk dat Michael wel blij is. Hij mag blij zijn. Ja, Michael mag blij zijn. Ik denk dat wij ook aan het verkeerd rijden zijn. Sorry, wilde Michael op de baan? Oh, sorry. Ja, sorry meneer, ik rij er even door. Jojo. Wow, joh, kijk, ik ga wel eens hier. Ja, ik moet de brug af. Ah, ja, ik moet de brug af. Waarom de fuck krijg ik die brug op zelfs? Ah, ja, ik snap het al. Ik heb de verkeerde brug genomen. Ah, oké. Ik moet terug, hè. Rubik rijdt weer verkeerd. Mannekes, lief. Ik dacht dat Slender niet kon rijden in de eerste aflevering. Wij zijn... Oké, dames en heren, dat is echt zonder grap, maar we zijn bekend al elke aflevering. Zijn we wel eens een keer tegen iets aangebotst of tegen dergelijke? Of ben ik eens een keer van mijn motor afgevlogen? Jullie weten het. Dus, ja. Ik dacht dat Slender niet kon rijden, maar... Ja, Michael kan er ook wat van. Is al twee keer verkeerd gereden. Hoe loemp ben ik ook. Precies, ik ken mijn weg hier niet. Is stiekem zo. Allee ja, ik ken het niet helemaal. Ik ken de map niet helemaal van buiten natuurlijk, maar... We zijn in ieder geval aangekomen bij de Los Santos Customs. We gaan naar binnen. En deze keer is het een andere meneer, want het is een andere locatie dan de afgelopen afleveringen. Hallo, hallo, hallo. Ik kom hier even voor mijn autootje. Ja, ja, ja. Oké, we gaan hem natuurlijk pumpen, zoals het hoort. En wat we kunnen, dan kunnen we. Oeh. Ja, dat mag wel. Een rijbumper. En nee, nee. Gewoon nee. Niet doen. Oeh. Ja, dat vind ik wel niet hebben. Level 1. Outchest, let's go. Explosieven gaan we maar beter niet doen. Dat kunnen we niet eens. Wajo. Ja man, we gaan gewoon deze doen. Oké, nu de toeter. En de toeter die moeten we namelijk wel...
Nee. Tadadada. Nee, dat is te vrolijk. Ja, deze pakken we, boys. Deze pakken we, 100%. De lights, we gaan die even... Ja. Zouden we hier iets onder... Zouden we hier deze onder maken? Oh ja, rood wil ik hier uiteindelijk onder, boys. Dus ik ga het hier er al op zetten, zodat we de kleur een beetje kunnen erop zetten en zo. En ik ben mijn geld weer aan het opdoen, zoals je kunt zien, boys. Dus ja, ik mag weer... Later nog gaan grinden, nog eens een keer. Oké, de Primal League Chlor. En ja, daar ben ik een beetje over aan het twijfelen. Want als het... Ja. Dat kan iets zijn. Ik denk dat ik voor mijn eerste ding ga gaan. Deze boys. Eerlijk? Of grey? Oeh. Ja, deze boys, deze. Die moeten we doen. Die moeten we doen. Die is echt nice. Crew emblem. Dat dacht ik even niet. De roof. Dames en heren, wij... Wat voor een luxe heeft Michael Myers? We kunnen gewoon die roof eraf doen. Maar nee, dat gaan we niet doen. We gaan een dichte auto nemen. Oh, we zijn nog niet klaar. Rustig. Ze willen mij hier weg. Ja man, you know. Turbo kunnen we er niet op zetten. Wheels, die ga ik gewoon zo laten. Maar ik ga wel, zoals altijd, build-proof tires erop zetten. Windows. Die ga ik zo doen. En, dames en heren. Dan is die klaar. Kijk hem daar eens aankomen, ze. Onze Michael met zijn... Met zijn autootje. En ja, dames en heren, ik weet het. Het is niet de mooiste auto die er is in GTA, maar... Ik vond hem gewoon bij Michael passen. Dus daarmee. Maar dames en heren, nu is het moment aangebroken. Misschien wel het spannendste van de video. En ook degene... Ja, ook. Want ik hoor echt meestal dat ze ook wel heel benieuwd zijn naar de verhalen en heel die cetera. En dat ook de aflevering interessant maakt. Dus ik ben daar blij altijd om te horen. Ik heb alleen maar positieve reacties gehad over de serie, dus... Ik ben er blij mee. Dus dan gaan we even naar mijn agency, zodat we ergens binnen staan. En dan is het zover. Het verhaal achter Michael Myers. Dus we zien jullie zo meteen terug. Oké, dames en heren. We zijn aangekomen in mijn agency. En nu is het moment van de waarheid. Want hier is altijd ons plekje van het verhaal te vertellen. En deze keer hebben we het dus over Michael Myers. Dames en heren, ik kan jullie al zeggen. Dit verhaal gaat dus ook gaan... Het gaat er dus in voorkomen dat het een horrorkarakter is en et cetera. Maar ik kan jullie zeggen. Ik zei de vorige keer bij Jeff the Killer dat dat verhaal wat langer was. Dit is momenteel het langste verhaal dat ik ever van een creepypasta heb gezien in deze afleveringen. Dus daarom, dit verhaal kan lang zijn. Nogmaals, dames en heren, ik ga het ook aanmelden. Deze verhalen kunnen als eng ervaren worden. Dus kun je er niet tegen, klik deze video weg of spoel door. Dat zet ik ook altijd in mijn beschrijving, zodat jullie ook niet bang opeens zijn na het kijken van die video, want dat is totaal mijn bedoeling niet. Het is mijn bedoeling om jullie te vermaken met die video's en dus niet bang te maken. Dus kun je er niet tegen, spoel even door of klik de video weg. In ieder geval, dames en heren, het verhaal achter Michael Myers. Veel luisterplezier. Myers is een personage dat voornamelijk een grote rol speelt in Carpenter's Halloween en vervolgen daarop. Hij ontbreekt alleen in deel 3 van deze filmserie, Halloween 3, Season of the Witch, dat verhaal technisch compleet losstaat van de rest van de reeks. Dus het ging nu over de films. Myers verschijnt in het eerste deel van de Halloween-serie ten tonele als 6-jarig jongetje dat tijdens het Halloweenfeest van 1963 zijn zus Judith doodsteekt met een keukenmes. Dus ja... Daarom weten we dus ook waarom dat hij een mes gebruikt. Als gevolg daarvan wordt hij opgenomen in een psychiatrische instelling, Smith's Grove Sanitarium. Dus zo noemt blijkbaar die instelling.
15 jaar later ontsnapt hij en keert hij terug naar zijn geboorteplaats. Hier begint hij babysitters te vermoorden. Hij blijkt in het bijzonder op zoek naar Laurie Strode. Zij weet dan nog niet dat zij zijn kleine zusje is. Terwijl Myers gefixeerd is op het vermoorden van zijn hele familie. Zijn psychiater, Samuel Loomis, probeert hem te vinden om te voorkomen dat hij zijn doel kan bereiken. Myers is tegelijkertijd zo rechtlijnig in zijn doel Strode te vinden en dat hij iedereen vermoordt die hem zijn zoektocht in de weg staat. Dus sta je hem in de weg, dan ben je dood. Wanneer hij in Halloween 4, The Return of Michael Myers, erachter komt dat Strode een dochter heeft, Jamie Lyte Lute of zoiets, wordt zij tot en met Halloween The Curse of Michael Myers zijn doelwit. Vanaf Halloween H20, 20 years later, worden de gebeurtenissen uit voorgaande drie films genegeerd en gaat het Myers opnieuw om Strode. Myers lijkt in staat vrijwel elke soort verwonding te overleven. Hij wordt in de vijf films beschoten, valt van een balkon, wordt opgeblazen, verbrand, valt in een mijnschacht en wordt volgespoten met grote hoeveelheden transquilicus of zoiets. Sorry, ik kan het niet uitspreken. Hij duikt steeds weer op, herstelt van zijn verwondingen en komt uit een coma. Dat is dus het verhaal achter hem. Dan gaat het zeg maar over, remakes van die films en heel die cetera. Dus in ieder geval. Kort samengevat, dames en heren. Michael Myers is dus zeg maar iemand die zeg maar heel zijn familie wil vermoorden. Dus een psycho die zeg maar in een instelling ook daarvoor zat, maar is ontsnapt. Nu, als je denkt van, ik ga hem gewoon pijn doen, waardoor dat hij nooit meer terugkomt. Pas maar op. Want als ik dit verhaal mag geloven, is Michael Myers letterlijk onsterfelijk. En dat houdt dus in dat hij van elke verwonding terug opstaat. En dat hij dus ook van zijn verwondingen hersteld is. Dus dat wil dus ook zeggen dat Michael Myers eigenlijk niet te doden is. En dat is eigenlijk wel, als creepypasta zijnde, aangezien dat hij onsterfelijk is, kan hij dus terugkomen op welk moment dat hij dat ook wilt om zijn doel te bereiken. Wat is nu de creepypasta achter hem? Hij is dus ook een horror karakter en dat is het daar. Maar de creepypasta zou luiden dat hij dus blijkbaar elke keer zou terugkomen zolang dat zijn doel niet behaald is. Dus zolang dat zijn doel niet behaald is en hij wordt vermoord op een gegeven moment, want je hoort het ook net, valt van het balkon, wordt beschoten, heel die cetera, hij overleeft het allemaal. Dus hij is dan voor een tijdje wel weg, maar komt achteraf weer terug, omdat hij denkt van, mijn doel is nog niet bereikt. En dat is dus een creepypasta. Dus blijkbaar zou het dus zijn dat Michael Myers dus ook blijkbaar gespot zou zijn door mensen. Ik zeg het ook in de afgelopen video's. Mensen willen dus bewijzen dat die creepypastas echt bestaan. Dan heb ik het over Michael Myers, Slender, Jeff the Killer, Jason Voorhees zelfs. Dat hebben jullie in de vorige video gezien dat Crystal Lake blijkbaar zou bestaan. En dat zijn standbeeld bij dat meer onder water ligt. Dus mensen zoeken echt heel harde bewijzen om dus de wereld te kunnen bewijzen dat die echt zijn. Dus van Michael Myers is het dus zeg maar dat ze die hebben gespot met een mes, met een machette zeg maar, op zoek naar Strode dan, om dan letterlijk vervolgens in te maken. Als ik het verhaal dan mag geloven, want toen ik foto's ging opzoeken, om namelijk in deze video te gooien, zag ik ook foto's erbij komen waarin dat onder stond van spotted Michael Myers met een witte mes of zoiets. Ik heb geen flauw idee wat er allemaal stond, maar in ieder geval, mensen willen dus echt bewijzen dat hem echt bestaat. Maar boys, wees niet gerust, ik hoop dat je niet geluisterd hebt als je er niet tegen kon, maar je moet niet denken, dames en heren, dat deze creepypastas echt bestaan. Nogmaals, ik zeg het zoveel mogelijk. Je moet niet denken dat die opeens aan je bed gaat staan om je te komen inmaken. Nee. Mijn mening is nog altijd dat die creepypastas verzonnen zijn. Maar dat dat puur en enkel is om mensen op stang te jagen of te vermaken juist. Zo net als ik de verhalen nu voorlees voor jullie, om jullie te vermaken met deze video. Maar het komt er dus allemaal op neer dat het zeg maar wel meestal verzonnen is. En van Michael Myers is het zeg maar dat het ook een filmkarakter is. En daardoor maken ze nogal vrij snel creepypastas. Dus daarmee
Maar ja, mensen willen het dus echt bewijzen, dus dames en heren, ik zeg het nogmaals. Willen jullie dat ik eens een keer een video maak, een speciale aflevering, buiten die van de duivel dan, van deze serie, waarin dat ik alle bewijzen ga laten zien van Slender, Jeff the Killer, noem maar op. Willen jullie dat zien? Laat het weten in de reacties met de tijdstip van nu erbij. En wie weet, komt die video er dan. In ieder geval, dames en heren, dit was het verhaal achter Michael Myers. Dus ja, hij is onsterfelijk. Dat wist ik dus by the way niet. Ik zeg het, ik leer echt meer bij van die creepypastas. Maar in ieder geval, dames en heren, dan ga ik het hierbij laten voor deze aflevering. Als jullie tips hebben, laat het weten in de reacties. En dan kan ik die in de komende video's ook wel uitvoeren. En dan zou ik zeggen, doe zeker een blauw duimpje omhoog. Vergeet zeker niet te abonneren met dat belletje aan. En dan zou ik zeggen, boys, als ik jullie graag weer terug bij weer een nieuwe livestream of video, man, boys. Hey, boys.